Beste kijkers van Omroep Hulst, op deze prachtige herfstdag ben ik vandaag op visite in het museum in Hulst. Het is begin november en dat betekent natuurlijk dat Sinterklaas in aantocht is. Nu gaan we daar bij Omroep Hulst natuurlijk nog veel aandacht aan besteden. Maar ook bij het museum hebben ze iets speciaals bedacht. Namelijk een speciale speurtocht die kinderen kunnen volgen door het museum. En misschien daar ook Sinterklaas nog wel ontmoeten. Nou, ik heb een afspraak met Liesbeth. Zij gaat mij er alles over vertellen. Gaan jullie mee? Goedemorgen, ik sta met Liesbeth hier van het Museum Hulst in deze prachtige zaal van het museum. Liesbeth, hoe lang zijn jullie nu open met het nieuwe museum? Anderhalf jaar. Anderhalf jaar. Ja. En hoe is het geland hier in Hulst? Kan je daar iets over zeggen? Nou, het wordt heel goed ontvangen, het museum. We krijgen veel bezoekers. De bezoekers mogen ook allemaal in het gastenboek schrijven. En als je door het gastenboek bladert, dan zie je dat het heel goed is dat het museum hier in het Slanshuis zit. Dus de reacties zijn heel enthousiast? Ja, positief en enthousiast, absoluut. Nu staan we hier in de zaal met heel veel Reinhard de Vos om ons heen. Natuurlijk, in Hulst, hoe kan het ook anders. Maar het is nu medio november, dat betekent dat de Sinterklaastijd eraan komt. Ja, Sinterklaas die komt eraan. Is dat ook iets waar jullie in het museum druk mee bezig zijn? Ja, daar zijn we inderdaad druk mee bezig, want de Sint heeft ons een brief gestuurd dat hij hier toch wel een paar dagen langst wil komen. Ja. Kijk, dat is goed nieuws, denk ik. Hij komt langst en hij wil dat we de kindertjes een beetje wegwijs maken in het museum. Dat ze ook eens zien hoe een museum er van binnen uitziet. Ja. Wat kun je allemaal zien in een museum? En er wordt ook een legende van Sinterklaas verteld. Sinterklaas is natuurlijk ook een beetje een ouder iemand. Die vindt het natuurlijk ook belangrijk dat de jonge kinderen een beetje weten wat er vroeger allemaal gebeurd is. Dus ook het verhaal van Sinterklaas, maar ook het verhaal van Hulst zelf, toch? Ja, dus het verhaal van Hulst en van Sinterklaas. Want Sinterklaas heeft hier misschien ook wel ooit een tijdje gewoond. Ja. Dat wordt door vertellers tijdens de rondleiding verteld. Want er wordt dus een speciale rondleiding hier in het museum eigenlijk georganiseerd ter ere aan Sinterklaas of in ieder geval waar een legende vertelt. Wat moet ik me daarbij voorstellen, die legende? Ja. De legende gaat over het verdwenen Pietje, die ze dan toch opeens is die kwijt. En de vertellers die gaan dan vertellen hoe dat is gebeurd, waar zou die zitten. Uiteindelijk zullen ze er wel achter komen, maar ik kan ook niet te veel vertellen natuurlijk, wat of er tijdens de rondleiding allemaal gaan gebeuren. Die vertellers, wie zijn die mensen die de kinderen gaan meenemen op eigenlijk de reis van die legende? De vertellers zijn de vrijwilligers van het museum die hier eigenlijk wekelijks zitten om de bezoekers te ontvangen. En nog een paar vrijwilligers die meer projectmatig bezig zijn. Die gaan de kinderen dus meenemen in het museum? Ja. Zitten die op één plek? Gaan die het hele museum door? Ze gaan heel het museum door. Ze gaan zelfs tot in de gevangenis. Want wie weet is daar ook wel iets gebeurd. En daar mogen ook begeleiders mee. Want we hebben natuurlijk allemaal hele kleine kindjes. Maar we vragen wel uitdrukkelijk één begeleider per gezin. Ja. Zodat er zoveel mogelijk kindjes met de rondleiding, mee kunnen. Want is er natuurlijk een maximum aantal deelnemers? Ja, er mogen 20 tot 24 deelnemers. Ja. We hebben 3 rondleidingen op een middag. Oh ja, heel leuk. En op welke dagen zijn die rondleidingen? De rondleidingen zijn op woensdag en op zaterdag en op zondag. Oh ja. En we starten 22 november. Ja. Dan hebben we 25, 26 november en 2 en 3 december, als ik me niet vergis. Ja. Op 3 verschillende tijdstippen op de dag. We starten om 1 uur, van 1 uur tot 2 uur, van 2:15 tot 3:15 en van 3:30 tot 4:30. Als er nou kinderen zijn die aan die rondleiding mee willen doen, hoe kunnen die dan? Moeten die een kaartje komen kopen? Ja, hoe gaat die mogen een kaartje kopen. Dan komen ze naar het museum en dan bij het informatiepunt gaan ze hun kaartje halen, krijgen ze een kleurplaat van Sinterklaas mee. Die mogen ze dan thuis al kleuren. Kijk. Want als ze klaar zijn met de rondleiding, misschien zit Sinterklaas hier dan toch ook. Aha, dat was mijn volgende vraag. Ja. Is Sinterklaas? Ja. En neemt hij ook wat Zwarte Pieten mee? Of, Nou, ik denk wel dat er wat Pieten meekomen. Kijk, dat is al heel goed nieuws. Wat is nou de reden dat jullie vanuit het museum dit op deze manier zo willen doen? De combinatie van eigenlijk het verhaal van Sinterklaas en Sinterklaas
ja, met de geschiedenis van Hulst? Hoe... Nou, om toch de kinderen bewust te maken van het erfgoed wat of er is. Wat is Hulst? Wat is rondom Hulst? Om ze daar bekend mee te maken. Een beetje educatief. Ja. Wat is voor jullie als museum nou een van de belangrijkste delen van dat erfgoed wat je eigenlijk ook aan de kinderen mee zou willen geven? Ja, dat er is in Hulst heel veel gevochten in het verleden. Oké. Okay. En dat is eigenlijk wel een van de grote lijnen die je in het museum gaat zien. Er zit heel veel geschiedenis. Er zit heel veel geschiedenis in. De strijd om Hulst. En de strijd om Hulst. Ja. En we hebben natuurlijk ook nog Reinaard de Vos. Ja. Die ook heel belangrijk is voor Hulst. En ook die waart hier een beetje rond. Ja, dus ook die facetten komen allemaal terug eigenlijk in de rondleiding die de kinderen precies. Sinterklaas gaan krijgen. Ja. Nou, dat klinkt heel leuk. Ja. Dan nog een vraagje. Wat je noemde net die vrijwilligers. Ja. Die mensen die zitten hier dus, die met de kinderen rondgaan. Ik wist eigenlijk helemaal niet dat er in het museum ook dan zoveel vrijwilligers eigenlijk aan de slag zijn. We hebben al veel vrijwilligers, maar je hebt nooit vrijwilligers genoeg natuurlijk. Dus we zijn altijd op zoek naar mensen die... Wat doet een vrijwilliger in het museum? Een vrijwilliger, nou, er zijn verschillende dingen. Er zijn vrijwilligers die ontvangen de bezoekers, die leggen uit hoe ze het museum rond kunnen gaan. We hebben een klusgroep, die zorgen dat alles mooi hier opgehangen wordt. Ja. Die gaan de kerstversiering straks ook weer hangen. Die zorgen dat de exposities er goed uitzien. We hebben vrijwilligers voor educatie. En voor evenementen. En echt heel veel werk en heel veel te veel doen hier werk in het museum. Ja. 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 En je kunt ook zeggen van, ik doe mee aan één project. Ik vind het wel heel leuk, dat Sinterklaasfeest. Nou, daar wil ik wel een keer aan meehelpen. Ja. Dat kan allemaal. Ja. Ze moeten gewoon eventjes op de site kijken. En dan kunnen ze zich aanmelden als vrijwilliger. Heel goed. Nou, en qua Sinterklaas hier dus, hè, op, gaan we nog een keer herhalen, 22, 25 en 26 november en 2 en 3 december, drie rondleidingen per dag. Drie rondleidingen per dag. Als mensen een kaartje willen kopen, kunnen ze dat hier bij het informatiepunt doen in het museum. Precies. Krijg je een kleurplaat mee en dan word je verwacht op het, op het datum en het tijdstip dat je geboekt hebt. Ik wil nog wel even zeggen, van als ze hier een kaartje kopen, dat alle opbrengsten naar een goed doel gaan. Ah, kijk. Dus een kleine vergoeding voor de rondleiding wordt gevraagd. Maar dat geld gaat allemaal naar een goed doel. Wat is dat goede doel? Weten jullie dat al? Het goede doel zal zijn Sint Helpt. Oh, kijk, heel mooi. Dus dat betekent eigenlijk dat de kinderen die eigenlijk geen Sinterklaas cadeautje... Precies. Het geld eigenlijk daar niet voor hebben, dat toch krijgen via de stichting Sint Helpt. Precies. Nou, dus een prachtig doel, denk ik. En dus bij deze een warme oproep, mensen, om met je kinderen naar het museum te komen. Zeker. En wie weet de Sint en zijn Zwarte Pieten hier nog te ontmoeten. Ja, absoluut. Hartstikke goed. Dankjewel voor je gastvrijheid hier in het museum. En we komen snel nog een keer langs. Jullie, kijkers, bedankt voor het kijken. En we zien jullie hier natuurlijk ergens de komende weken om Sinterklaas te ontmoeten. En de legende van Hulst weer te leren kennen. Okay. Dankjewel. Goed, dankjewel.